Wandelen met jou over paden en door bossen. Genieten van de natuur en de mensen. Oké, voor mijn derde etappe van de Zuid-Limburg Tour. Nog een beetje bewolkt. Niet zo zonnig als gisteren. Maar dat mag de pret niet drukken. Wandelen vandaag van Kerkrade naar Vaals. En we laten ons verrassen. Dus ik zeg, wandelen en geniet met me mee. En tot straks. We naderen nu de grens met Duitsland. Dus we nemen een stukje Duitsland mee op deze Zuid-Limburg Trail. We zijn nu in Duitsland. We zeggen welkom in Duitsland. Ik wandel hier langs de Amstelbach, die ontspringt in Richterich en vloeit in Nederland via de Krombakkerbeek en de Beiderheiderbeek samen in de Amstellerbeek. Beetje klimmen en klauteren.
We zien hier de resten van de Westwall of Siegfriedlinie. Het was een Duitse verdedigingslinie die werd gebouwd tussen 1936 en 1945 en loopt van Kleef aan de Nederlandse grens tot aan de Zwitserse grens. De Westwall heeft een lengte van meer dan 630 kilometer en was een aaneenschakeling van ondergrondse bunkers, betonnen tankversperringen, ook wel drakentanden genoemd, mitrailleursnesten, prikkeldraadversperringen en mijnenvelden. We wandelen nu weer de grens over, Nederland in, een stukje Duitsland gehad en we zijn weer in Nederland. Na een stukje Nederland, we nu weer de grens over naar Duitsland. Dus krijgen we weer een stukje Duitsland voor de afwisseling. Ik passeer hier de top van de Sneeberg op een hoogte van 257 meter. Deze is ook een van de 7 toppen van de Dutch Mountain Trail. De laatste meters voor vandaag zijn we aangebroken. We lopen nu Vaalsen binnen, aan de Duitse kant. Het was met stukken een hele mooie wandeling. Ik heb weer als vanouds genoten. Ik hoop dat jullie ook genoten hebben. Ik zie jullie graag bij een volgende wandeling.